Hallo, leuk dat je kijkt. Ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en dan met name wil ik beginnen in de Koersk-omgeving, want daar is wat gaande. De Russen zijn daar eerder deze week gaan aanvallen aan de westelijke zijde van dat deel wat Oekraïne van Rusland bezet heeft. En die aanval is behoorlijk ver gekomen, maar er is een catch, een maar. Dat was namelijk een aanval net voor de regen kwam en dat geeft beide partijen enorme problemen, want er zijn weinig wegen in die omgeving. De Russen die zijn zuidelijk van wat Oekraïense eenheden ertussen gekomen. Daar zitten ze nu, maar kunnen niet bevoorraad worden met vrachtwagens. De Oekraïners die zitten daar dus nu noordelijk van die Russen, hebben daar hun wapens en zijn redelijk beveiligd, maar kunnen ook niet bevoorraad worden met vrachtwagens, want er komen nu geen vrachtwagens door. Dus nu zitten beide partijen op een punt van, wie is het eerst door zijn munitie heen? En dit is, een vloeibare situatie. En de Russen, en met name de Russische bloggers, waren al heel enthousiast dat die Russische eenheden zo ver kwamen. En ze hadden al echt zoiets van, dit gaat in één keer doorstoten. Toen heeft een Russische commandant ze toch even teruggefloten van, jongens, niet te hoog van de toren blazen, want dit is nog allemaal niet beslist. En daar heeft hij helemaal gelijk in. Het is totaal nog niet beslist, want er zal nu moeten blijken wie kan zijn logistiek het beste op orde krijgen. En ja, dan ziet het er voor de Russen toch niet zo goed uit. Je kan natuurlijk stellen van maar de Oekraïners zitten nu noordelijk van de Russen, dat is negatief. Ja, dat is waar. Maar je kan ook zeggen, de Russen zitten nu zuidelijk van de Oekraïners en zitten nu dus ook tussen twee vuren. Dus beide partijen hebben voordelen en nadelen, maar beide partijen hebben ook last van die regen. Dus dat is nu even gaande en niemand die nu heel duidelijk maakt hoe het precies zit. Je kan je zelfs afvragen of iemand het überhaupt weet, want het is daar moeilijk rondrijden nu. En dan is het de vraag, wie heeft er daar de meeste drones, wie heeft er nog de meeste munitie, wie kan zich nog verplaatsen. Dus dit is wel een heel interessante zaak. De Russen hebben laat ik het ook maar een interessant moment gekozen net voor de regen. Dan neem je dus een risico. En ik weet ook niet wat de uitkomst is, dat weet niemand, dat zullen we dus moeten gaan afwachten. Nou, verder is het zo dat ietsje verderop in de regio Belgorod heeft Oekraïne een aanval gedaan in Rusland. Maar heeft die aanval gedaan net voordat Rusland een aanval op Oekraïne wilde doen. Want de Russen wilden Oekraïne binnenvallen op die plek. En die stonden al klaar om dat te doen. En op dat moment hebben de Oekraïners de aanval gekozen en hebben die hele kolonne weggevaagd. Ja, dat is dus een flinke strijd geworden, maar die strijd is dus verloren door de Russen. De Oekraïners zijn daar dan wel Rusland binnengetrokken, maar het is niet dat dat nu enorm ver is. Als ze al een kilometer ver zijn, dan is het mogelijk al heel wat, want ook daar zal gelden hoeveel kan je daar rijden als daar regen is. Dus ik denk niet dat dat nou echt een van doorslaggevende betekening is, maar het is wel zo dat de Russen daar een flinke slag is toegebracht. Ja, voor de rest, wat is het dan van belang? Nou, één ding is nu ietsje duidelijker. Het lijkt erop dat er een brigade van Noord-Koreanen wordt samengesteld. En die brigade zou dan in de omgeving van Koersk worden ingezet. Waarom doet Noord-Korea dat? Nou, één van de dingen die daar als reden van kan zijn, is dat Noord-Korea sinds 1953 geen ervaring heeft met gevechten. Dus dit is wel een prachtige manier om je soldaten gevechtservaring op te laten doen in een moderne oorlog. Of het ze ook goed gaat uitkomen is even de vraag. De eerste 17 muiters zijn al geweest en daar wordt een beetje stilgehouden, maar ja, het lijkt erop dat de Noord-Koreanen die daar zitten daar toch niet zo heel blij mee zijn als ze merken hoe die oorlog daar verloopt voor de Russische kant. Want ja, het is dus zo dat het is het zijn gewoon kanonnenvoer slachtoffers, die Noord-Koreanen. Veel meer zal er niet mee gebeuren. Ze hebben geen ervaring, ze hebben weinig wapens. Het enige waar je voor kan inzetten is, jongens, die kant op rennen en kijk maar hoe ver je komt. Ik denk niet dat die Noord-Koreanen daar blij mee gaan zijn, maar ja, ook dat moeten we gaan kijken. Het is voor Rusland goedkoop kanonnenvoer, zullen we maar zeggen.
Ja, dan is het nu zo dat in Oost-Oekraïne de Russen nog steeds wat terrein veroveren. Maar ondanks dat ze nu al 3 keer zoveel terrein hebben veroverd als ze in heel 2023 hebben veroverd, gaat het nog steeds om een terrein zo groot als 0,25% van heel Oekraïne, wat in 2023 is veroverd door de Russen, in Oekraïne. Dus waar gaat dit over? Dit is geen enorme doorbraak, maar het ziet er wel naar uit dat het nog verder door zal gaan. Er zijn toch wat plekken waar de Russen nog steeds flinke stukken terrein kunnen gaan winnen. Kupiansk onder andere is er één plek waar er nu toch een heel gebied lijkt te zijn waar de Oekraïners zich niet kunnen gaan handhaven. En dan zullen ze toch terug moeten, hoe spijtig dat ook is. Maar dat is dan beter dan je dood te vechten voor een stuk terrein wat strategisch gezien niet zo heel belangrijk is. Maar als je dat op een goede manier terugtrekt, dan kan dat de Russen nog een heleboel mensen en materieel kosten. Ja, goed, en het blijft dus het feit, hoeveel kan Rusland nog steeds verliezen zonder dat het uiteindelijk instort? Ja, dat antwoord dat zullen we mogelijk over een jaar pas weten, als het zover is, en dat is een grote als, dat de Russische legers instorten omdat ze gewoon op dat moment geen materiaal meer hebben en dus niet meer die druk van de Oekraïners kunnen weerstaan. Maar er zit een hele grote als in, want ook Oekraïne moet maar genoeg mensen en materieel hebben om dat dan straks voor elkaar te krijgen, want ook Oekraïne verliest gewoon materieel en verliest mensen. Bij Oekraïne is het overigens wel zo dat nog steeds er geen dienstplichtigen zijn onder de 25. Dus Oekraïne heeft nog steeds de ruimte om 19 tot en met 25 alsnog op te roepen, maar willen dat niet om juist die jongeren de kans te geven om een opleiding af te ronden en eventueel nog een gezin te stichten voordat ze in die leeftijd komen. Want één ding is wel van belang voor de lange termijn voor Oekraïne, dat is dat er wel voldoende bevolking blijft. Want zoals het er nu uitziet met die bevolkingsgroei, oftewel krimp, in Oekraïne. We hebben, toen ze begonnen was het, ik geloof, 42 miljoen Oekraïners. Zoals het er nu uitziet, zullen het er maar 15 miljoen zijn aan het eind van deze eeuw. En dat is dan omdat die bevolkingsopbouw zo raar is. Ook Rusland zit op zo'n plan dat ze gigantisch veel mensen gaan verliezen in de loop van de tijd. Nou zal ik 2100 niet meer meemaken zoals het er nu uitziet, maar ja goed, het beeld is er wel dat die beide landen op deze manier zoals ze nu doorgaan een enorm bevolkingsverlies gaan zullen hebben. En dat is economisch gezien natuurlijk geen goede zaak. En dat is wel voor de lange termijn. Maar ja, als er geen kinderen geboren worden, kunnen die niet geboren kinderen ook geen kinderen meer krijgen. En zo gaat dat dan door. En op dit moment is die piramide bijna een omgekeerde piramide, omdat er dus heel weinig mensen geboren worden. Heel weinig mensen beginnen aan het stichten van een gezin. Mede omdat er veel Oekraïners natuurlijk gevlucht zijn. We praten over miljoenen Oekraïners die gevlucht zijn. De meeste naar het westen, maar ook Oekraïners die naar Rusland zijn gevlucht. Of naar andere landen, derde landen waar ze naartoe zijn. Dus ja, dat is toch wel een punt voor zorg voor de lange termijn. Maar op dit moment zal voor Oekraïne vooral gelden, hoe houden we het nu vol? En daarvoor moet het Westen hulp blijven verlenen. Frankrijk heeft al laten weten van ja, we hebben wel gezegd 3 miljard krijg je dit jaar, gaat niet lukken. Het wordt 2 miljard en misschien een beetje meer. Nederland is dan wat netter. Die zeggen van oké, misschien kunnen wij dan een beetje meer doen. Maar het moet wel komen, die hulp. En die moet niet alleen maar in geld zijn, al is dat geld ook welkom. Want in Oekraïne is meer wapenproductie dan Oekraïne zelf kan kopen, omdat ze het geld niet hebben. Dus Oekraïne overweegt nu om een deel van die wapenproductie die ze nu hebben uit te gaan voeren om geld te verdienen, om met dat verdiende geld dan eventueel ook zelf weer wapens te kunnen kopen in eigen land of elders. Het blijft toch wel een vreemde zaak dat Oekraïne veel maakt, het weg moet sturen om geld te verdienen, om vervolgens met dat verdiende geld in eigen land een stukje meer productie te kopen. Zoiets verzin je niet, maar helaas, zo is het wel. En ja, dat is natuurlijk een schandelijke zaak. Goed, daar wil ik het voor nu bij houden. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal en druk ook op belletje, krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ben je geïnteresseerd in een stabiele, mooie belegging? Ga dan naar www.p2pfinance.nl. Dankjewel voor het kijken. Houdoe!